U kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Vanmiddag in Limburg prachtige opklaringen. Daar heeft de zon geschenen. Het was zo'n beetje de enige plaats in Nederland want verder zagen we uitgestrekte wolkenvelden. Nederland vandaag onder die dikke wolkenvelden en tegelijkertijd zien we inderdaad in Limburg dat het wolkendek breekt. Daar dus zonnige momenten, ook in het middelgebergte van Duitsland. En die opklaringen breiden zich langzaam maar zeker wel onze kant op uit. Maar het gaat zeker niet snel. Vanavond hier en daar een opklaring. Maar over het algemeen toch nog brede wolkenvelden. En ik denk dat de opklaring zich met name in dit deel van Nederland gaan ophouden. Het zuidoosten van het land. In de nacht ook, met kans op wat nevel of mist misschien. En in opklaringsgebieden hebben we te maken met minimumtemperaturen net onder het vriespunt. In het noorden van het land en ook in het westen zijn de wolken nog wat hardnekkiger... En liggen de temperaturen een fractie hoger dan morgen? Eerst wat nevel of mist, maar daarna trekt dat op en dan gaat de zon schijnen, vooral in het zuiden van het land. Geleidelijk ook in het midden en noorden van het land de zon erbij. En dan temperaturen van zo'n 7 of 8 graden. De wind is zwak tot matig en waait uit het zuiden. En die wind trekt vrijdag iets aan en voert dan nog zachtere lucht aan. Het kan zelfs lokaal 10 graden worden, met laat op de dag in het westen van het land misschien wat neerslag. Die neerslag trekt in de nacht naar zaterdag over het land. En zaterdag overdag is het ook niet overal droog. Maar er zijn zeker alweer zonnige momenten bij een graad of 9. Zondag 6 tot 8 graden op de thermometers. En dat met zonnige momenten en misschien in het uiterste zuiden wat lichte neerslag. Dat stelt allemaal niet veel voor. De vraag is of de winter dan nog terugkomt. Nou, vorst in de nacht behoort wel tot de mogelijkheden, maar vorst overdag eigenlijk niet of nauwelijks. Rustig en iets te zacht weer voor de tijd van het jaar, met soms een klein beetje neerslag, maar vaak ook de zon erbij. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl